Welkom bij de opleiding Leisure and Hospitality, ook wel recreatie en evenementen genoemd. Ik neem jullie mee met deze presentatie door de opleiding. Mijn naam is Karin Wullink en ik geef leerlingen altijd mee. Het is belangrijk om te weten waar de opleiding voor opleidt. En als je deze opleiding hebt gehaald, kun je werken in de vrije tijdssector. Dat kan zijn bij VVV-kantoren, parken, outdoorbedrijven, hotels. Alles eigenlijk in de vrije tijdssector. Mensen die gemotiveerd en enthousiast zijn, die hebben ze altijd overal hebben ze die nodig. Hoe ziet de opleiding eruit? Nou, de opleiding bestaat uit 3 jaar. Het is de BOL en dat betekent dat je naar school gaat en dat je stage hebt. We hebben een opbouw. In leerjaar 1 ben je vooral veel uitvoerend bezig. Je ervaart en je bent vooral bezig. Tweede leerjaar ga je al veel meer coördinerende. We werken heel veel met projecten en evenementen. En dan is de bedoeling dat je de coördinatie oppakt. En leerjaar 3 ga je vooral het stukje leidinggeven doen. Uiteindelijk kun je dus uitstromen met een niveau 4 diploma. Leidinggevende Leisure en Hospitality. Of zelfstandig medewerker Leisure en Hospitality niveau 3. Nou, welke vakken krijg je? Je krijgt vooral front office vakken, back office, drama, creatief, sport en spel. Algemene vakken, Engels, Nederlands en Duits, rekenen, loopbaan en burgerschap. En wij werken heel veel met projecten. En projecten zorgen we dat wij veel samenwerken met elkaar. Bijvoorbeeld een reunie organiseren, stagemarkt organiseren, zodat je ook je competenties kan oefenen om leiding te geven. Binnen de opleiding loop je 2 grote blokken, loop je stage van 15 weken. Het is vaak 5 weken voor de zomer en 10 weken na de zomer. En binnen die periode ga je stage lopen. Dat mag binnenland, maar dat mag ook natuurlijk naar het buitenland. Om de opleiding ook aantrekkelijker te maken, hebben wij ook keuzedelen. En keuzedelen zijn om te verdiepen, verbreden of te verrijken. En je kunt eruit kiezen, bijvoorbeeld Spaans, voorbereiding HBO of duurzaamheid. Maar er zijn ook nog heel veel andere keuzedelen die je zou kunnen doen. De studenten die op deze opleiding zitten, die krijgen een mooi lesprogramma met heel veel flexibiliteit. En ook op het moment dat jij een vak hebt waar je zegt van, hé, dat wil ik graag wat meer tijd aan besteden, dan kan dat. Dus eigenlijk bieden wij heel veel op maat aan. Hier laten wij een aantal foto's zien van oud-studenten die op stage zijn. Dit is een student die voor Parks Adour stage gelopen. Nou, hier zie je een aantal activiteiten die ze hebben gedaan. Dit zijn 2 studenten die hebben stage gelopen in Frankrijk. Die zaten in het animatieteam. Dit is het animatieteam met allemaal internationale mensen. Dus dat is leuk. Nou ja, dit is een locatie waar zij logeerden, sliepen. 'S Avonds doen ze een musical. Dit is van een student die heeft stage gelopen in Turkije in een groot hotel. Daar doen ze ook, hebben ze activiteiten gedaan. Cupcakes bakken is bijvoorbeeld een activiteit. Ja, dit zijn activiteiten die onze eerstejaars afgelopen zomer hebben gedaan. Nog wat leuke activiteiten, wat je vaak als animatieteam doet. De begeleiding. Wij hebben korte lijnen, we hebben een klein team, dus we werken heel veel samen. We kennen de leerlingen ook. We werken ook met projecten, dus heel vaak met eerste, tweede en derdejaars. Dus de lijnen zijn erg kort. Persoonlijke begeleiding, want we hebben als coach niet zo heel veel leerlingen. Dus we kunnen intensief begeleiden. Loop je toch vast tijdens je opleiding, daar hebben we samenwerking met het loopbaancentrum. Dan kun je een afspraak krijgen of met de loopbaanadviseur of eventueel met de orthopedagoog, zodat we uiteindelijk je weer op het goede pad krijgen om toch uiteindelijk je diploma te kunnen halen. Na je opleiding niveau 4 kun je naar het HBO, zoals onder andere leisure management of de hogere hotelschool. We werken veel samen ook met de Stende Hogeschool. Onder andere met keuzedeel voorbereiding HBO, zodat je ook al een beetje weet hoe het op zo'n hogeschool aan toe gaat, hoe de lessen worden gegeven, zodat de aansluiting soepel zal verlopen. Waarom voor het Alphen College kiezen? Wij zijn een kleinschalige school, we liggen dicht bij het spoor, bij de busverbinding. Wij als docenten dagen je uit om het maximale uit je te halen. Je krijgt veel ruimte voor eigen initiatieven en eigen ideeën. Er is een goede sfeer. Praktijk proberen we met theorie af te wisselen en gecombineerd met stage. En uiteindelijk kijken we ook naar maatwerk.
Heb je tijd nodig voor een aantal vakken waar je meer tijd voor nodig hebt, kan. Maar loop je sneller door dingen heen, is het ook mogelijk. Dus daarom denk ik dat Alpha voor jou geschikt is. Heb je vragen of wil je nog meer informatie? Neem contact met ons op. Volg ons via social media. En ik hoop je in ieder geval volgend jaar te zien.